Er gaat een flyertje in. Wat is de bedoeling van vandaag? Nou, we gaan de eigenaar van de vaartuigen gaan we dus bewust maken dat ze zelf ook veel kunnen betekenen in het beveiligen van een vaartuig. We zien regelmatig dat vaartuigen niet, of in ieder geval niet met een gecertificeerd slot worden afgesloten. Op deze flyer die ik erin duw staan veel tips op, zoals een registratiekaart invullen. Als die registratiekaart ingevuld wordt op voorhand en dan vindt een diefstal plaats, dan hebben wij alle gegevens bij de hand die we nodig hebben om het buitenboord en motor terug op te sporen. Der und der. Die sind ungefähr die Größe. Ja. Willst du gleich noch mal wieder auf den Stich? Ich bin da. Waar kijkt u naar eigenlijk? Nou, je kunt van hier buiten kun je dus zeg maar in de boot kijken. En als er kostbare spullen liggen, ja, dan zien daders zien hetzelfde als wat ik nu zie. En ja, dat is natuurlijk interessant om hier naar binnen te gaan en iets weg te halen. Het is natuurlijk, buitenboordmotoren zijn een trek. Alleen ook kostbare goederen die in de vaartuigen liggen worden ook regelmatig gestolen. De gelegenheid maakt de dief, gelijk u het zegt, dus een open poort. Een onbewaakt bootje, laten we zo zeggen, waar voorwerpen in liggen, gelijk hengels en dat allemaal. Mensen gaan toch wel nonchalant om met hun spulletjes. Iedere diefstal die gepleegd wordt is natuurlijk eentje te veel. En we willen eigenlijk gewoon op voorhand willen we de mensen bewust maken van dat ze zelf ook veel kunnen doen tegen de criminaliteit ervan. En of er een trend is, nee, er is niet een trend, maar het is wel een jaarlijks verschijnsel wat toch iedere keer terugkomt. Dus vooral bewustwording. Als mensen net als thuis het hang- en sluitwerk in orde moet zijn, zo moet je met je boot ook gewoon maatregelen treffen. Daar is inderdaad echt mee te vergelijken inderdaad.